Bist du auch Racer geworden sinds vorig jaar? Bist du auch weer gekomen als vorig jaar? Ik heb wel een ganse reis. Ik zal ik zeggen, ik heb voor het eerst pas geleden op de televisie gezien wat voor zo'n reportage die gemaakt had. Jazeker. Hij wordt daar nu weer opgenomen. Nou, we doen weer opgenomen. En hoe gaat de volgende reis naartoe? Ja. Weer in de buurt, hè? Ja, ik denk dat we nu naar Bosterveld gaan. Dan gaat er een hoop veranderen, dus wat dat betreft, in de pocket. Dat is dus een wiel stuk en Bosselveld. Wat zeg ze? Als ik al een stuk en Bosselveld. Ja, dat bedoel ik. Nou ja. Een paar weken vroeg trekken. Ja, maar weer schoen. Ja, ze hebben me veel beloofd. Ik heb kans groot. Amuseer dich, hè.